De bouwmaterialen liggen klaar. Omrin en 2 andere bedrijven bouwen een fabriek waar verschillende kunststofsoorten skieden worden. Daarna wordt het geschikt maken om op een nij te broeken. Maar het is dus gewoon afval. Nee, wij noemen dat grondstoffen. Het zijn weer grondstoffen waar wij nieuwe producten van maken. Waarmee bijvoorbeeld containers, meubilair voor in de openbare ruimte, walbeschoeiing, verschillende kunststofproducten gemaakt kunnen worden uit de grondstoffen die wij uit het afval halen. Dan kun je denken aan containers, folie of stritmeubilair te vervaardigen. Wat wij daar gaan doen is dat de mix kunststoffen die wij hier in Heerenveen produceren, die nu in Duitsland gesorteerd wordt in verschillende stromen, dat is deze kolom, gaan wij hier zelf sorteren in Heerenveen. Want wat zit er al hierin? Wat is dat? Verschillende soorten kunststof, PET, PP, PE, allemaal verschillende soorten. Die gaan wij hier op locatie, wat dus nu in Duitsland gebeurt, hier scheiden. De nijinstallatie zal naar verwachting aan 54 banen opsmieten.